Hotel Asteria presenteert op zaterdag 2 februari een dansavond met live music. Dans de tango, de cha-cha-cha of de rumba tot in de late uurtjes en ga ontspannen weer naar huis. De live band van Hotel Asteria verzorgt de muzikale omlijsting van de avond, terwijl de medewerkers van Asteria vanaf 7 uur voor u klaarstaan met een heerlijk drankje. Vanaf zondag 20 januari kunt u proza en poëzie-inzendingen van de schrijfwedstrijd Raadselig Roos met als thema speelruimte bewonderen in het Venrhuis Museum. Diverse inzendingen zijn gekoppeld aan de schilderijen van de cursiste van Marlies van Zeben. Heel bijzonder dat beeldend werk, een schilderij, perfect gelinkt kan worden en gemaakt lijkt voor een literair werk. Het Venrhuis Museum is dagelijks geopend van 13:30 tot 5 uur en de entree is gratis. De Waarheid is een originele komedie over 2 ontrouwe stellen, gespeeld door Huub Stapel, Johanna ter Stegen, Nanette Edens en Ruurt de Maaschalk. We zien het dilemma van de knellende banden van de huwelijkse trouw haarscherp. En natuurlijk vinden we eerlijk en oprecht zijn tegen onze partner en beste vrienden het belangrijkste wat er is. Maar wat doen we als de lust en de passie sterker zijn? Brengt de waarheid verlichting of niet? Het fascinerende verhaal van 2 jonge jongens uit Queens, New York, die 's werelds meest succesvolle muzikale duo aller tijden werden. De Simon & Garfunkel story gaat langs alle songs, hits en verhalen die hen vormden, de dramatische breuk en hun afzonderlijke solocarrières. Het eindigt met een prachtig eerbetoon aan het legendarische Central Park reunieconcert uit 1981. De veranderende natuur in een samenspel met de permanente beelden in het beeldenbos is de inspiratie voor een unieke mogelijkheid om deel te nemen aan een rondleiding door het prachtige beeldenbos. De rondleiding van ongeveer 1 uur start op zondag 3 februari om 2 uur 's middags. De kosten zijn €5 en u kunt zich aanmelden via educatie@odapark.nl. In het weekend van vrijdag 8 en zaterdag 9 februari viert Jeugdvastelavondsvereniging Den Haagse Keutel haar 5x11-jarig bestaan. Dit wordt gevierd met een groot jubileumfeest voor jong en oud. Op vrijdag 8 februari gaat het feest om 8 uur van start met optredens van Limburgse topartiesten en natuurlijk ook topartiesten van Venrhuisse bodem. Het jubileumfeest dient ook als een reunie voor oud-prinsen, adjudanten, gardemeisjes, raadsleden en verder voor alle vastelavondsvierders. Kaartverkoop vindt plaats op diverse locaties in Venray. Zaterdag 9 februari zal de Wetteling in teken staan van de TVK met maar liefst 4 Venrayse acts in de finale. Kaarten hiervoor zijn verkrijgbaar via de website tvk-limburg.nl.